voor KNGF geleidehonden. People, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. Goed zo. Dat heel is keurig hoor. Kijk, eens. Kijk uit voor de laatste tree. Goed zo. Want uiteindelijk moet de hond toch 6 tot 8 jaar aan het werk. En het is wel de bedoeling dat hij dat met veel plezier gaat doen. Kijk eens. Goed zo hoor. Dat is knap. Dus dit is een hele mooie manier om en van een hond te genieten. En om ook ergens aan bij te dragen. Bernoud Tavoorde heeft misschien wel de leukste baan die er is. Ze is consulente puppy- en pleeggezinnenzorg en werkt daarom de hele dag met jonge honden die opgeleid worden tot blinde geleidehond. We gaan vandaag met haar een dagje mee om te zien hoe kleine puppy's klaargestoomd worden om visueel beperkte mensen te helpen. Oké, go! Hey, Mikey! Joepie! Neem me mee! Ja! Ik ben consulente puppy pleeggezinnenzorg. Dat houdt in dat ik de pleeggezinnen die een hond van ons hebben, begeleid daarin. De hondjes krijgen ze vanaf 7,5 week. En dan mogen ze ophalen en dan krijgen ze in huis. En daarbij worden ze begeleid. En heb je nou alleen iets met de hond op? Of heb je ook iets met de blinde bazen, zeg maar? Zelf heb ik met blinde bazen weinig te maken, omdat ik in het eerste traject zit honden die in een pleeggezin zitten. Dus ik heb veel te maken met de pleeggezinnen zelf. En ja, daar heb je zeker veel met mensen te maken. Het is niet alleen de hond, het is ook het pleeggezin waar je actief mee bezig bent. Ja. En selecteer je zelf ook de pleeggezinnen? We gaan bezoeken mensen die zich aanmelden bij ons als pleeggezin. Die bezoeken wij en gaan we kijken of ze geschikt zijn, ja of nee. En dat hoeft niet alleen de persoon te zijn, want soms heb je juist hele leuke personen. Maar kan de woonomgeving niet praktisch genoeg zijn voor ons? Want wij kijken natuurlijk wel naar een einddoel. En ja, daar heeft ook de woonomgeving en het huis mee te maken. Hoe ben je aan het werk gekomen? Ik ben zelf altijd al actief geweest in de hondensport en ben zo uiteindelijk ook bij het KGF terechtgekomen. Mikey, kom maar. Ja, gaat ie hè? Let op hè Mike. Go, joei. Het allerleukste is de kleine pup zien opgroeien tot echte werkhond uiteindelijk. Dat hele groeiproces, het pleeggezin dat daar heel veel energie in steekt, dat vind ik heel erg mooi. Bernoud heeft nu een afspraak met zo'n puppypleeggezin, de familie Polderman. Samen gaan ze kijken naar de vorderingen van hun hond Eimer. Hey Bernoud. Hallo. Kom eens Sofie. Kom eens. Hi. Hi. Ja, gaat allemaal goed. Hij is goed enthousiast. Wat ons Eimer. Hij is die. Oh, dit is netjes. Keurig. Ja, goed man. Zo is braaf. Hoe gaat het met hem? Ja, het gaat goed. Hij ja. is net gecastreerd. Net gecastreerd afgelopen maandag. Ik zal hem even vrijgeven. Eimer, kom eens. Hoi, zo. Dat is braaf. Kom maar vrij. Kom maar. En je bent nu even begroeten. Ja. En gaat het nu goed? Ja, het gaat hartstikke goed. Oh, super. Ja. Ja. Dan mag hij het zo meteen laten zien op de trap, hoe ver die gevorderd is vandaag. Goed zo, man. Zo is braaf. Dat is een knappert. Goed zo. We gaan de trap doen. Nou, je weet het. Je mag gewoon rechte leuning pakken. En dan gaan we heel rustig omhoog. Ja, gaan we doen. Oké. Okay. Laat me zien wat hij al kom kan. Kom maar. Trap. Dat is braaf. Sta. Eimer. Sta. Kijk eens. Goed zo hoor. Dat is knap. Doe maar. Sta. Netjes zo vindt. Dat is braaf. Doe maar. Netjes zo man. Oké. Okay. Ja. Gaan we weer aan de rechterkant naar beneden. Kom maar vindje. Hij gaat een stuk beter. Hij snapt waar hij zijn voeten neer moet zetten. Precies. Hij gebruikt ook zijn 4 voeten. Goed zo. Dat heel is keurig hoor. Kijk, kijk uit voor de laatste tree. Goed zo. Doe maar. Ja. En weet je nog dat hij de vorige keer zo'n moeite had om zijn poten op de trap te plaatsen? Ja. Nou, dat is eigenlijk toen met die rondjes op de trap leerde hij het al heel snel. En daarna heeft hij het eigenlijk heel goed opgepikt. Ja. En ging hij het bij ons ook steeds beter doen. Het is een heel groot verschil met vorige keer. En je ziet, was ook de eerste keer hè, dat hij de trap En je ziet nu als we in het station lopen dat hij ook echt naar een trap toe wil. Omdat hij het zo leuk vindt om te doen. Oh, hij vindt de oefening ook echt heel leuk worden. Ja. Oh, oké. Okay. Ja. Hij wordt gemotiveerd. Absoluut, absoluut. Zo staat hij ook keurig, hè? Zodat mensen in de lift staan, dan kunnen ze er ook gewoon uit. Zo zonder dat er een hond braaf. Direct in de weg staat. Ja, even wachten, want er moet eerst iemand uit. Ja, doe maar. Dat is knap. Kom maar.
Het is belangrijk in de lift dat de hond en de persoon altijd weer met hoofd naar buiten richting de uitgang staat. Dat is voor een blinde heel prettig, want daardoor raak je niet gedesoriënteerd. Als je niet weet welke niveau kant je eruit moet. Rechts, spoor 1, spoor 2. Zo, dat is braaf. Netjes hoor, man. Dat is knap. Netjes hoor. Zo is braaf. Netjes hoor, kijk eens. Goed zo. Dat is braaf. Doe maar. Nou, mag je laten zien hoe de bus gaat? Doe maar. Ook dat geoefend. Is knap. Goed, oh, netjes. Netjes gedaan. Dan gaan we er hier weer uit. Kom maar. Dat is een grote sprong. Goed gedaan. Dat doet hij makkelijk nu, hè? Ja. Gaan we even appeloefening doen? Ja. De zittende af. Goed zo, man. Kijken of we een mooi rustig plekje kunnen vinden. Het is een beetje glad hoor. Ja. Kan je nog een keertje afstand nemen? Keurig hoor. Kan je terugkomen en hem laten liggen en de riem oppakken terwijl die blijft liggen? Blijf. Netjes hoor. Je doet hij echt heel netjes, hè? Je hij neemt ook echt rust. Ja. Hij snapt de oefening heel keurig. Ja. Wat hij neiging heeft als hij een tijdje staat, is dat hij op den duur gaat zitten. Ja. En we willen hem juist graag in die staandhouding hebben, omdat het voor een blinde gewoon veel praktischer is. Als je je beugel even loslaat, dat de hond niet altijd gaat zitten en helemaal moet oprapen. Ja. Maar dat je gewoon direct je beugel kan oprapen. Zo is heel braaf. Goed zo, mannetje. Ja, dit is netjes, hè? Rustig. Knappertje. Hoe vond je dat ging? Ja, het ging een stuk beter dan vorige keer. Heel duidelijk verschil. Je merkt in het begin van het bezoek dat hij nog heel erg veel enthousiasme heeft. Ja. Wat je ook al zei, dat hij gewoon best wel veel spanning opbouwt. Omdat hij weet dat er iets gaat gebeuren. Ja. Nou, de trap doet hij nu gewoon. Wat hij vorige keer helemaal eigenlijk gewoon simpelweg niet wilde. Nee. En nu loopt hij al netjes de trap op en neer. Dus dat gaat heel goed. Dus dat betekent dat we nu langzamerhand naar steeds netter kunnen gaan werken. He? Dus als hij het ook leuk vindt om te doen, kunnen we ook een stapje verder gaan. Dus dat ziet er gewoon goed uit. Dus ga gewoon lekker op deze manier daarmee verder. Dan zul je zien dat bij het volgende bezoek alweer een grote sprong vooruit zal maken. En dat hij het steeds makkelijker gaat doen. Ja, ik zou dat. Tot ziens, hartstikke bedankt weer. Bedankt. Ja, tot ziens. Doeg. We zijn nu bij KNGF Geleidehonden. De plek waar de speelse puppy's opgeleid worden tot rustige en betrouwbare geleidehonden. Dit is Suzanne Peters. Zij heeft Kido. En dat is haar blinde geleidehond. Het is mijn eerste hond, dus ik vind het een hele openbaring. En het geeft mij enorm veel vrijheid. Dus kijk, als ik dan met zo'n stok moet lopen, moet je echt gewoon voelen waar je loopt. Hè? Met zo'n puntje op de stoep. En dan krijg ik best wel last van mijn nek en mijn schouders. Het kost enorm veel energie. En met Guido heb ik hem gewoon zo aan het tuig vast. En ik geef mijn commando's en we gaan heen waar we heen willen. Guido die kijkt voor mij of er geen obstakels op de weg zijn of op de stoep. Hij zorgt ervoor dat ik niet van een stoeprandje afval. En hij zorgt ervoor dat ik de deur van de trein kan vinden, bijvoorbeeld. Dus ja, ik ben ontzettend blij met Guido. En dan heb je Guido 2,5 jaar. Waarom heb je niet eerder een hond genomen? Omdat ik niet eerder slechtziend is niet helemaal juist. Maar mijn oogaandoening is progressief. Dus dat wil zeggen dat ik toen ik klein was, kon ik gewoon redelijk goed zien. En naarmate ik wat ouder werd, werd mijn zicht steeds slechter. En tot een jaar of 5 geleden heb ik me altijd kunnen redden op mijn werk. Maar ja, op een gegeven moment kon ik niet meer lezen wat er op een beeldscherm stond. En toen was de ommekeer van, joh, nu moet ik echt stoppen. Ik moet gaan revalideren, ik moet ermee leren omgaan. En in die tussentijd is mijn zicht in 1,5 jaar tijd nog veel slechter geworden. Van 20% naar minder dan 1%. Maar je praat er heel makkelijk over, maar het lijkt me nog best wel iets heftigs als je altijd eigenlijk al redelijk hebt kunnen zien en eigenlijk pas sinds 5 jaar slechtziend bent. Ja, nou ja, natuurlijk is dat af en toe best wel zwaar en ook zeker niet leuk als ik dan foto's wil kijken en dat kan dan niet meer bijvoorbeeld. Of ik zie mijn kinderen niet,
He, dus ik zie niet hoe hun gezichten eruit zien, hoe hun ogen zijn. Dat is gewoon heel zwaar. Maar ja, het leven heeft nog genoeg te bieden om ervan te genieten. En daar helpt Guido mij enorm bij. Hoi. Hoi, goedemorgen. Goedemorgen. Vandaag worden bij het KNGF jonge puppy's uitgedeeld aan puppypleeggezinnen. Deze puppy's zijn geboren bij de familie Kolen en zij komen de jonge hondjes nu brengen. Zo, je mogen ze in. Oké. Jullie zijn een fokgastgezin, zeg ik het goed? Ja, zeg prima. Wat houdt dat in? Nou, fokgastgezin ben je, zeg maar, je krijgt een door een KNGF geselecteerde fokteef. En dan ga je daar een nestje mee fokken. Dat nestje krijg je dus 7,5 weken lang. En dan moet je in 7,5 week gewoon eventjes opvoeden. En dan wordt het tijd dat pups andere uitdagingen aangaan, want dan zijn ze zover ontwikkeld dat ze toch wel best wel toe zijn aan nieuwe dingen in het leven. Ja. Nou, vandaag weer een spannende dag. Want er worden weer een hele hoop mooie pups uitgedeeld. De puppypleeggezinnen voeden de hondjes vrijwillig op. Zij doen dit dus geheel belangeloos. In die mand zitten een hele hoop spulletjes die jullie ook mee gaan nemen. Ontwormingstabletten, ontvlooiingspipetjes. En deze gaat dus aan de halsband. Dit is ook onze lijnvoering met twee handen. Ik weet niet of iedereen het kan zien. Binnen een paar maanden zijn ze hier uiteraard uitgegroeid. En dan hebben we natuurlijk een grotere halsband nodig. We wouden eigenlijk geen eigen hond meer hebben. Maar ja, nu is het dankbaar werk dit. En het is gewoon hard nodig vrijwilligers om honden op te leiden. En dan dachten ze, nou, dan gaan we dit maar doen. Ja, inmiddels blijft Skiffy, de vaderhond, die blijft gewoon nu bij ons wonen. Dus we hebben wel weer een eigen hond. En is het voor jullie niet moeilijk om na een jaar afscheid te nemen van een puppy? Oh, dat is altijd een geëikte vraag, hè? Vind je dat niet moeilijk om die hond... Natuurlijk is het moeilijk, maar het afscheid hier op school is gewoon heel erg kort. En ja, we doen het gewoon voor het goede doel, om het dan maar zo te zeggen. Van, ja, niet iedereen kan dat natuurlijk. En we denken maar zo van, nou, we hebben weer mensen blij gemaakt. Daarvoor doen we het eigenlijk. Als maar niemand begint te huilen bij het afscheid, dan gaat het prima. Onze tweede hond, die zit hier nog. Ja, dat is wel heel leuk, hoor. Ja. Het is echt heel leuk om te doen, hoor. Ja. We zeggen ook, wij zeggen van, ja, we maken iemand blij. Maar een Marokkaanse buurman van ons, die zegt, nee, je maakt niet iemand blij. Je geeft weer iemand een nieuw leven. Ze kunnen weer wat verder dingen doen, hè. Zitten ze dan een jaar voordat ze dan eigenlijk... Ze zitten niet een jaar, ze zitten 6 tot 8 maanden. Dus ze zitten eerst in het pleeggezin. Als ze klaar zijn om naar school te gaan. Dit is school. Ja. Dit is ook waar straks jullie honden komen te zitten. Dan zitten ze hier 6 tot 8 maanden. Dus dat hangt een beetje per hond af. De ene is wat sneller in zijn leerproces dan de ander. Dat is wel nog vrij snel eigenlijk. Ja, ja, dat betekent dat er ook heel veel gedaan wordt in het pleeggezin al. Hè. Qua basis is er al heel veel gelegd. Er komt een blinde of slechtziende. Komt die dan hier 2 weken in het, ja. Als, op het terrein hier wonen, zal ik ja. zeggen? Als een persoon nog nooit een hond gehad heeft, dus een visueel gehandicapte, dan komt de persoon 2 weken hier intern en wordt hij gekoppeld aan zijn of haar hond. En daar leert hij mee om te gaan, want elke hond is natuurlijk anders.
Is het ook wel eens voorgekomen dat jullie halverwege achterkomen dat een hond gewoon niet geschikt is? Niet vaak. Meestal heeft een hond gewoon tijd nodig en heeft een hond ook soms een periode waarin die echt minder is. Dat hebben we allemaal tenslotte. Maar het zijn fases en over het algemeen komt een hond zo'n fase wel weer door en gaat die uiteindelijk gewoon weer functioneren zoals wij dat ook graag zouden willen. Cliënten gaan. Om je eigen kamer te vinden is ook altijd wel leuk. Want als je niks ziet of bijna niks ziet, dan is de kans best wel groot dat je de verkeerde kamer in kruipt. Dan heb je verschillende foefjes voor om je eigen kamer te herkennen. Dus achter jullie, daar hangt een reling. Hier. Kan iedereen altijd even voelen? Voel maar. Dan voel je vier puntjes. En dan weet je, als je een beetje braille kunt, die vier punten, dat is de letter G. Dus als je dan oversteekt, dan zit je in je eigen kamer als je kamer G hebt. Deze vloer, die is licht van kleur. En de gang achter ons, of achter jullie zeg maar, die heeft een donkere kleur. Normaal gesproken heb ik schoenen aan met wat hakken. Dan kun je ook horen dat de vloer anders klinkt dan de andere vloer. Maar elke kamer heeft ook een andere deurklink. Dus als je een beetje handig bent met voelen, weet je ook van, hé, als dit een rechte klink is, dan is dat niet mijn kamer. Dus zo zijn er verschillende manieren om het ons zo makkelijk mogelijk te maken. Het is echt zo aandoenlijk. Het is echt gewoon, ja. Nu dacht ik, we zullen een pup nemen, ja of nee? Neem je zelf een pup, dan zit je er voor jaren aan vast. En nu hadden we zoiets van, nou, dan kan een GF-pup, we zullen daar eens kijken. Dat is ook de vak, joh. Kan ik weer nog even aan je? Ik moet het huilen. Het is hier een beetje te jammeren. Oh, hij gaat wel troosten. Denk je dat je ook na een jaar moeite gaat krijgen met afscheid nemen? Zeker. Ja, dat weet ik. Je zal best de ene of twee dagen af en toe huilen uitbarsten. Dat denk ik. Maar hij blijft wel leven. En hij krijgt een goed leven en hij gaat iets moois doen. Dus daar doe je het voor, hè? Ja, ik vind het heel leuk met honden om te gaan. En Het is ook zo dat je zegt, als we nu zelf een nieuwe hond zouden nemen, dan ga je nog 15 jaar gaat die mee. Nou, dat is nog heel lang, dat is niet te overzien. Dus dit is dan een hele mooie manier om en van een hond te genieten. En om ook ergens aan bij te dragen. En zo'n pup opvoeden is natuurlijk wel heel leuk. Het zou ook best moeilijk zijn, hè, want er zijn behoorlijk strenge regels moet je aan voldoen. Dus Ja.
Ik vind dat als ik mijn werk goed heb gedaan, is als het pleeggezin gemotiveerd met de hond aan het werk kan gaan. En de hond kan motiveren, zodat hij leuk het werk gaat doen. En ook met veel plezier het werk gaat doen. Want uiteindelijk moet de hond toch 6 tot 8 jaar aan het werk. En het is wel de bedoeling dat hij dat met veel plezier gaat doen. People, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it.